In deze aflevering gaan we een deur schilderen en vertel ik je stap voor stap hoe je de deur mooi kunt verven. Ik ga je laten zien hoeveel terpentine ik in de verf doe om die mooie bolle glans erop te krijgen. En waar je op moet letten bij het schilderen om geen zakkers of strepen te krijgen als je een deur gaat schilderen. Dus wil jij weten hoe jij stap voor stap een deur mooi kunt schilderen? Blijf dan zeker kijken. Schildersbedrijf Edens, de vakman voor uw woning. Deze aflevering wordt mede mogelijk gemaakt door Wijzenol. Wijzenol, voor het beste schilderwerk. Hoi en welkom bij Schildersbedrijf Edens. Mijn naam is John Edens. En in deze aflevering ga ik je laten zien hoe je deze deur kunt schilderen. En via mijn kanaal ontvang je hele leuke schildertips, zodat jij als doe-het-zelver het zelf kan schilderen. Dus ben je nog geen abonnee? Abonneer dan even hieronder op de rode knop en druk even op dat belletje, zodat je geen schildertip hoeft te missen. Deze deur is eigenlijk al hartstikke goed, alleen omdat hij veel meer zon krijgt, wil de klant hem toch nog even een keertje een extra laag gaan geven. Wat ik ga doen is de toplaag er even afschuren. Hij heeft hier al wat dingen gedaan. Hij heeft al een stuk afgeschuurd. Alleen hier op deze band zie je dat daar toch nog wat zakkers in zitten. En dat gaan we vandaag verwijderen. Verder zie je dat het grootste gedeelte is gedaan met een roller. Nou, dat gaan we zoveel mogelijk eruit schuren, die structuur. En we gaan dat straks met de kwast doen. Omdat de deur nog hartstikke goed is, zijn deze kanten ook nog goed. Normaal gesproken zou je dit mee moeten schilderen met de buitenkant. Maar omdat het nog goed is, laten wij het zo. Er zitten wel wat rubbers in, hier en daar. En die rubbers die kun je er gewoon uithalen. En als je die rubbers eruit hebt, dan kun je dat netjes schilderen. Alleen je moet even aan denken dat je hier die plaat heb je van boven tot beneden, dat is slot. Als je die niet mee wil schilderen, dan moet je hem even afplakken. En dat ga ik je even laten zien hoe je dat kunt doen. Hiervoor gebruik ik even de KIP 3308, omdat het metaal is. En als het een beetje te warm is, dan kan die lijm oplossen. En dan heb je dus allemaal lijmresten daar op het metaal. Dus met de 3308 krijg je die lijmresten er niet op. En dan kun je dat rustig laten zitten. Ik ga deze namelijk ook straks gebruiken om het raam af te plakken. En daarmee zorg je ervoor dat je mooie scherpe lijnen blijft krijgen, maar dat je ook geen lijmresten gaat krijgen. Wat jij kunt doen is gewoon met de plakband even die hele slot afplakken en daarna de stukken eruit snijden. Wat ik vandaag jou alleen ga laten zien zijn de stukjes waar de sloten uitkomen, om die even af te snijden, zodat jij dat kunt zien hoe je dat kunt doen. Nou, zo kun je dat afplakken met de 3308. Als je nou bovenop zou je eigenlijk ook moeten schilderen. Nou, in dit geval is het allemaal nog goed in de verf, dus dat laat ik voor nu ook zitten. Maar kijk hem even goed na op jouw deur of die bovenop nog mooi gedekt is. En als dat niet zo is, schilder hem dan mee. En ook zeker onderin, kijk het even na. En als het allemaal nog goed is, dan kun je het laten zitten. Het is alleen de voorkant die even gedaan moet worden. Dus dat gaan we vandaag aanpakken. Ik ga je ook laten zien welke volgorde je als eerste moet doen om die deur stap voor stap af te maken.
welke kwast heb je nodig, welke verf gaan we gebruiken. En al deze dingen ga ik je vandaag leren, zodat jij jouw deur netjes kunt afschilderen. Als je nog geen abonnee bent, klik dan even op het gele icoontje of hieronder op de rode knop, zodat jij geen fouten hoeft te maken in jouw klus. En we gaan snel van start. Om deze zakkers weg te krijgen, ga ik het eerst wat schuren met P360. Niet te grof, maar ook niet te zacht, want anders krijg je het er niet uit. Dus eerst even iets grover schuren. En daarna gaan we dit met P500 afschuren. De deur is inmiddels helemaal geschuurd. Ik ga hem nu schoonmaken met water. Als je nou je oude schuurpapiertje die je hebt gebruikt, als je die even goed nat maakt tijdens het schoonmaken van je deur, en dat doe ik eigenlijk alleen met water, dan kun je nog even die randen die hier binnenin zitten, nog even goed nat schuren. En dan zul je ook zien dat hij nog wat doffer wordt en dat is eigenlijk uiteindelijk mooier voor je glans. Dus maak hem helemaal schoon en pak nog even met je schuurpapiertje net die kleine hoekjes waar je net niet bij komt met je schuurmachine. De deur is nu veel gladder geworden. Je ziet dat die structuur van de zakkers er allemaal uit zijn. En ook op de panelen zijn de structuur van de rollers eruit. En zo is het voldoende om te kunnen afvlakken. Hier zie je nog even wat openingen. En die zie je daar ook. En dat is even als het vocht er toch nog in komt van bovenin, dat het hier doorheen naar buiten kan. En daardoor hou je het hout natuurlijk veel beter. Dus dit zijn echt gewoon goede deuren waar je gewoon ook daar rekening mee gehouden is dat het vocht eruit kan. Nou, we gaan de deur nu schilderen en daar gebruik ik even de groene kwast van Goudhaantje. En als je hier goed kijkt, dan zie je dat daar nummer 16 op staat. En dat staat hier ook op de bus zelf, nummer 16. Ik vind zelf nummer 16 net even wat fijner. Nummer 14 is eigenlijk best te klein voor schilders. Dus de meeste schilders gebruiken nummer 16. Ik gebruik de groene. Dit is volledig van synthetische haren, de groene. Maar je kunt ook eventueel, ook nummer 16 is deze, de gele kwast van Goudhaantje pakken. En dit is volledig varkensharen kwast. Het is een keuze die jij moet maken. We gaan gewoon vandaag de groene gewoon toepassen. En de haren, die zijn natuurlijk, als je de purple kwast hebt, de rode, dat is ook synthetische haren. Alleen de vezeltjes zelf, dus de kern van elk vezel, is bij de groene net even wat dikker dan bij de rode. En daarom kun je met de rode
de watergedragen verf kun je dat wat makkelijker op aanbrengen en zal die ook makkelijker doorstrijken en de vloeiing net even wat beter zijn. Deze kern vind ik net even iets te dik voor watergedragen, maar voor buiten is die mooi stevig. Als je zeker een goede stevige verf gaat gebruiken, dan kun je met die groene net even wat meer doordrukken en zul je dus ook geen zakkers gaan krijgen. Dus ga niet met de rode purple kwast buiten schilderen. Misschien dat we dat wel een keer gaan proberen om jou gewoon dat te laten zien. Maar ik geef nu de voorkeur aan om dat even met de groene te doen. Vanwege die vezel die net even wat dikker is. En dan kun je die verf net even wat meer doordrukken. Je kunt hier natuurlijk ook een roller voor pakken om die deur te gaan rollen. Alleen vandaag ga ik dat zeker met die kwast doen. Om jou te laten zien dat als je geen roller hebt of soms dingen gedaan moeten worden met een kwast, dat je eigenlijk dat gewoon ook zelf kan. Dus vandaag ga ik jou stap voor stap die hele deur laten zien hoe je dat kunt doen gewoon met een kwast, zodat je als je een keer die rollen niet bij je hebt, dat je dat nog steeds kunt afwerken met je kwast. En de verf die we vandaag aan gaan brengen op deze deur is de Wijzenol LBH SDT Ultra Hoogglanslak. Dit is een hele duurzame hoogglans waarmee je die bolle glans erop gaat krijgen. En uiteindelijk zul je dus, als je die glans er goed op krijgt, zal je meer licht kunnen weerkaatsen van je ondergrond. En daardoor zal je ondergrond ook veel langer goed blijven. Wat betekent dat jouw schilderwerk beter blijft en daarmee die intervallen van het schilderen vergroot. En als je dat voor elkaar krijgt, betekent ook dat je veel minder vaker hoeft te gaan schilderen. En dus ook beter is voor je houtwerk. Dus we gaan deze toepassen vandaag. Ik ga je laten zien hoe je hem aanbrengt. En stap voor stap ga ik die deur steeds meer verf op aanbrengen. En jij kunt meekijken hoe ik dat doe. Ik krijg heel vaak de vraag: hoeveel terpentine moet je nou erin doen? Nou, ik ga even de verf in een aparte potje doen. Dus ik ga niet uit de pot zelf uitstrijken, want daarmee krijg je toch allemaal troep erin. Dus even in een aparte pot doen. En ik ga je nu laten zien hoeveel terpentine ik erbij doe om hem mooi vloeibaar te krijgen. Dus blijf zeker kijken. Wat ik nog even wil vertellen over deze kwast. Je kunt deze kwast en ook de andere materialen wat jij nodig hebt voor jouw klus gewoon via mij bestellen. En dan krijg je een stuk korting erbij. Maar wat ik je even wil vertellen, want er zijn mensen die deze kwasten bestellen bij mij. Die hebben hem dan gebruikt en die willen hem dan schoonmaken. Ik heb deze kwast al gebruikt. Kijk, je kunt gewoon ook zien in de kern is die wat groenig. Want ik heb een keer een groen raampje geschilderd. Maar ik laat je dus nu zien dat deze kwast gewoon helemaal schoon is gemaakt naar die klus. En dus ook gewoon weer goed te gebruiken is. Dus je kunt hem gewoon heel netjes schoonmaken. En je ziet dat die kwast in zijn volledigheid schoon is. Hij wijkt niet af met de haren. Alleen je moet hem even goed schoonmaken, ook met terpentine. Laat hem even er goed indeken en dan is alles er wel uit. En als je hem dan goed naspoelt, zie je gewoon dat die kwast goed bruikbaar is weer voor een klus. Zoals deze deur, wat gewoon heel strak moet gaan worden. Dat je hem dan gewoon weer goed kan gebruiken. Dus mocht je nou kwasten of wat dan ook bij mij gaan bestellen, dat je weet dat als die klus klaar is, dat je best die kwasten netjes schoon kan maken en weer weg kan leggen ergens in jouw schuur, zodat je later weer zo'n kwast kunt gebruiken. Ik ga je nu laten zien hoeveel terpentine ik erin doe om de verf goed te krijgen. Zoals je ziet doe ik er geen terpentine in. De verf is al volledig in balans en zodra je er terpentine bij gaat gooien, ga je de kwaliteit van de verf verarmen. Dit zou je al bijvoorbeeld terug kunnen zien in de glans. Dus hou je verf goed stevig zoals die is en maak gebruik van een goede kwast om de verf goed te kunnen verdelen. Hier is een klein kaal plekje. Door het slot is dat ooit te snel erop gezet en daardoor trekt hij nu de verf eruit. Hoeft niet per se te gronden. Wat we wel doen is even voordat we de deur gaan starten, kun je heel lichtjes even bijstippen. En dan kan dat even alvast aandrogen en straks als we de deur gaan doen, dan kun je dat gedeelte weer meenemen. We gaan even starten op deze plekken. Dus eerst de binnenkant
van dat paneel. Die rand gaan we eerst doen. En wat belangrijk is dat je er niet helemaal overheen gaat. Vooral aan de zijkanten. Dat je er niet overheen gaat, maar probeer te stoppen op die rand. En deze gaan we iets doorzetten op het paneel. Een klein beetje net op het paneel. Zodat we straks het paneel los kunnen doen. Dus eerst doen we de binnenkante. Zorg dat je de verf goed aandrukt, zodat je geen zakkers krijgt. Omdat we hem namelijk niet verdunnen, is die verf gewoon vrij stevig. En dan wil je die zakkers er niet in hebben, dus druk hem goed aan. En zorg dat je overal bij die gaatjes, dat je er niet te dik in doet, maar dat je gewoon er goed met die kwasten langs gaat. Om hieronder geen zakkers te gaan krijgen, dat heb je meestal hieronder. Pak je gewoon even je kwast, die is wat droger nu. Ik heb eerst het eerste gedeelte gedaan. En met wat drogere kwast laat je hem even licht door die hoek heen. Deze kant. Maar ga niet zo trekken, want dan gaat hij daar zakken. Dus probeer alleen maar naar beneden te doen. En dit stuk alleen die kant op. En zo ga je zien dat je daar geen zakkers gaat krijgen. Welke kleur kwast zou jij gebruiken? De groene of de gele? Laat het mij weten in een reactie. En vind je deze tips leuk? Gun mij dan zoveel mogelijk blauwe duimpjes. Ik zou zeggen 400 duimpjes. Als je dat gedaan hebt, dan kun je het paneel gaan oppakken. En ik doe dat gewoon in stukken verdelen. Even goed de verf aanbrengen, goed verdelen en dan kun je zo het hele paneel opzetten. Ik ga het gewoon nu aan jou laten zien hoe je dat kunt doen. Kijk gewoon goed mee en dan zul je ook zien dat je dit mooi krijgt. Belangrijk is dat je hier bovenin niet te veel je kwast gaat afstrijken, zodat je daar de zakkers gaat krijgen. Dus probeer dat goed te verdelen en ook onderin. Je ziet dat ik de verf gewoon in elkaar laat lopen. Ik maak hem nog niet helemaal mooi strak. Eerst zorgen dat je overal verf hebt. Nu heb je alles gedaan. Wat ik ga doen, de een gaat zo verdelen en dan over zo. Ik ga alleen maar 2 keer over zo verdelen. Dat is de eerste keer en dan kun je de tweede keer nu gaan doen van links naar rechts. En dan zul je ook zien dat die veel mooier doorvloeit. Heb je dat gedaan? Loop dan die randen nog een keer na, zodat je daar niet die verdikking gaat krijgen. En nu is je paneel klaar. Dan gaan we naar het volgende onderdeel, dat is de bovenste. Die kun je gewoon hier bovenop schilderen. We hebben de plakmantel op aangebracht, maar hier op de randen weer besnijden.
De verf is goed verdeeld en nu kun je rustig dit uitstrijken. Maak hem af en toe even schoon langs je rand en dan kun je heel lichtjes nastrijken. Controleer hem gelijk of hij goed is en alles geraakt hebt en daarna niet meer aankomen. Nu pakken we deze. Eerst het randje gaan we doen en daarna alleen de bovenste. De bovenkant van de onderste die laat ik nog even zoals die is, kan ik straks meepakken. Je ziet ook dat ik de kwast nu veel meer zo pak in plaats van zo. Ik pak hem zo, zodat je wat steviger kan aandrukken. Nu is dat klaar. De binnenkant is dus eigenlijk in principe helemaal klaar. En nu kunnen we eigenlijk overgaan op de buitenste rand. En waar we gaan starten is bovenin gaan we starten en dan gaan we zo het rondje rond tot bovenin. We gaan deze kant wel besnijden, deze kant niet, omdat we eigenlijk gelijk door gaan lopen. Heb je dit stuk gedaan, dan beginnen we bovenaan, gaan we zo naar beneden en dan onderin kunnen we weer verder gaan met het besnijden. Dus pak eerst de lange lengte weer. Wat je nu bij mij ziet is dat ik eerst de buitenste randje steeds doe en dan uiteindelijk heb je alleen maar één kwast nodig voor steeds de binnenkant en op die manier voorkom je dat je veel te dik schildert en heb je toch een mooie volume op je deur. De eerste keer druk ik wat harder met mijn kwast om die verf eigenlijk er doorheen te duwen en het goed erin te duwen in je ondergrond. En de tweede keer laat ik alleen de haren er langs glijden om die structuur iets te verminderen, waardoor die daarna wat mooier door kan vloeien. We zijn nu aangekomen bij het slot. Dit hadden we al iets bijgestipt en nu kun je dit gedeelte gaan schilderen. We zijn nu aangekomen bij het laatste stuk tot bovenaan.
Je ziet al wel dat de zon bij mij er al op gaat komen, maar dat is geen probleem. Op het moment dat die klaar is, zet ik de deur open en dan valt hij weer helemaal in de schaduw. Maar we gaan nu dit gedeelte oppakken en dan ga ik je zo laten zien, dat stukje daarbovenin, hoe je dat dan weer afsluit. Het laatste stuk ga je weer besnijden en dan heb je op die manier geen overlappingen op elkaar. Als je hier nou de verf overheen had gedaan aan het begin, was dit al veel te snel aangedroogd en krijg je daar dus hele dikke zakkers en gaat die rimpelen. Dus daarom begin ik hier en doe precies op de rand en dan kun je nu ook precies op de rand eindigen. Het laatste stukje kun je proberen allemaal omhoog te doen, dan heb je hier ook geen aanzetten. En zo is je deur dus klaar. Zodra je het slot erop gaat zetten, wacht even ongeveer 2 dagen of 3 dagen. Je kunt hem maar lichter opzetten, maar draai de schroeven niet te hard aan. En misschien na een week kun je de schroeven wat vaster draaien en dan zal die zich ook niet helemaal vastzuigen op de ondergrond. Met deze aanwijzingen kan je dus zo'n deur ook zelf schilderen. Maar misschien zeg jij wel van, ik heb een deur met allemaal rabatdelen erin en een stuk glas erin. Hoe doe je dat dan? Nou, daar heb ik hele andere tips voor, hoe je dat beter kunt schilderen. En als je die wil bekijken, kijk dan even hier rechts in het scherm. Daar vind je een schilderstip waarin ik dat uitleg. Stap voor stap neem ik je mee om zo'n deur te schilderen. Vind je deze tip leuk? Geef me nog even een duimpje en vergeet niet te abonneren en ik zie je in het filmpje hiernaast. Adios!